Yo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Dierenpraat TV. De dierentuinen zijn nog dicht en niemand mag erin. Maar ik ben nu niet in de jungle. Ik ben hier in de bush van de dierentuin en ik ben nu onderweg naar iets heel gaafs, namelijk de oceans. En in de oceans zitten superveel gave onderwaterdieren en van de baas mag ik een kijkje nemen achter de schermen en ga ik hopelijk hele gave dingen zien en aan jullie laten zien. Dus wat jullie eigenlijk nog helemaal niet kunnen zien, ga ik jullie gewoon achter de schermen laten zien. Dus ben je nou benieuwd? Dan moet je blijven kijken. Het is echt heel gek om in zo'n lege, verlaten dierentuin te lopen. Dit loopt natuurlijk altijd bomvol met mensen. Maar er is helemaal niemand. Dus het is hier doodstil en ik zie allemaal gekke vissen. Oh, dit is mooi. En hier hebben we de luipaardtrekkervis. Ik heb in heel veel gave plekken gedoken. Ik heb in de Great Barrier Reef in Australië gedoken. In Costa Rica, Sri Lanka, Afrika, Bonaire. En eigenlijk in al deze plekken kom je wel die trekkervis. Hier zit hij. Even kijken. Hier. Die trekkervis soorten tegen. Je komt ze in heel veel verschillende kleuren tegen en verschillende soorten. Maar het idee is hetzelfde. Het is de trekkervis. Je kan ze heel goed herkennen aan die twee vinnen aan de achterkant. Ja, en die vorm die heeft. Ze zijn heel erg beschermend. Dus het moment wanneer die een nestje, wanneer die eitjes hebben gelegd en die hebben, ja, die hebben zo'n, die gaan dat beschermen, dan zie je dat gelijk, niet gelijk als duiker. Dus kom je in de buurt en dan kunnen ze echt heel fel zijn. Dus eigenlijk als duiker, stel ze hebben hier een nestje, dan over zo'n hele breedte moet je er niet in de buurt komen. Ze hebben best wel scherpe snuit, waarmee ze je gewoon keihard kunnen aanvallen. Dus bij die vissen moet je eigenlijk heel goed uit de buurt blijven. En met name wanneer ze een nestje hebben, want dan is het echt geen feestje. Maar ze zijn heel gaaf en ze zwemmen ook heel gaaf. Daarom ben ik ook zeker fan van de trekkervis. Dan zien we hier een kogelvis. En de kogelvis, die herken je misschien wel van Finding Nemo. Dat is die vis met die kleine spikes erop. En wanneer die in gevaar is, dan blaast die op. Het is een hele giftige vis. En daarom moeten ook heel veel dieren uit de buurt blijven. Dan is er een geinig verhaal over dolfijnen. Of nou ja, geinig. Eigenlijk een beetje zielig. Jonge mannetjes dolfijnen. Die hebben door dat als ze daarmee gaan spelen. Daarmee gaan overgooien. Dat hij een soort gifje uitlaat. En van dat gifje. Nou, als je er te veel van neemt, dan ga je er dood van. Maar als ze er net genoeg van nemen, dan worden ze er een klein beetje duizelig van. En dat duizelige gevoel, dat vinden ze een soort van lekker. Alleen de jonge mannetjes doen dit. De jonge mannetjes dolfijnen. De familie wordt helemaal gek van ze. Die verstoten jonge mannetjes dolfijnen. Die jonge mannetjes dolfijnen die gaan één grote groep jonge mannetjes. Ja, een soort harem, een soort club, gang vormen. En dan gaan ze spelletjes doen. En één spelletje is kogelvis overgooien. Dan pakken ze zo'n kogelvis in hun bek. Gaan ze een beetje bijten, gaan ze zichzelf opblazen. Hartstikke zielig eigenlijk voor hem. En dan worden ze er zo'n klein beetje duizelig van. Geven ze hem door, net zodat ze niet genoeg gif hebben om dood te gaan. Geven ze hem door en dan worden ze allemaal helemaal in de wolken. Nou, vaak overleven ze het wel, die kogelvissen. Dus gelukkig ja, gaan ze niet altijd dood aan. En hebben die dolfijnen ook weer een spelletje gehad. Maar gek is dat toch, dat die dolfijnen dat doen. Die hebben gewoon door dat ze als daarin bijten, dat ze daar ja, zich gek van gaan voelen. En dat vinden ze dus op een of andere manier fijn. Zo, en moet je hier kijken, hier zit een soort, het lijkt wel een onderwaterslang. Zit de hele tijd met zijn bek zo. Dat is het niet. Het is een murene en een murene is een ontzettend gaaf dier. Overdag slaapt hij normaliter en in de nacht wordt hij actief. En ik heb ook wel eens nachtduiken gedaan. En dan gaat hij je lamp gebruiken om te jagen. Dus dan is het helemaal pikken donker. Je ziet geen hand voor ogen en dan heb je één lamp en dan ga je schijnen op het koraal. Zo, dan gaat hij in je lamp, gaat hij jagen op allerlei soorten dieren. Hij lust echt visjes, maar hij lust ook anemonen, hij lust krabbetjes, kreeftjes. Hij eet echt van alles. Hij heeft hele sterke kaken, waarmee hij bijna ieder dier kan kraken. En ze kunnen heel lang worden. Ik heb ze ook wel eens buiten het rif gezien. Ze komen echt, ze kunnen wel anderhalve meter worden. Nu zit hij helemaal in dat hol. Maar machtige beesten. Het is hier ook helemaal stil en je hoort het geruis van dat water. Zo, hier is zo'n mega kogelvis. Dus waar ik het net over vertelde, wat de dolfijnen doen, doen ze dus met deze. Deze
groot, ze pakken meestal kleinere. Maar dit is dus ook zo'n kogelvis. Hier zien we een zeeegel. Supermooi, enorm gaaf, totdat je erop staat. Dat is echt verschrikkelijk. Ik ben er wel eens op eentje gaan staan, want je ziet ze niet. Vaak liggen ze langs de kust. Tussen de rotsen en stenen ging ik altijd snorkelen. Je moet er natuurlijk met je voeten niet op de grond. Ja, soms gebeurt het per ongeluk. Nou, als afweermechanisme hebben ze die stekels. Er zit ook nog eens een keer gif in. Dus dat doet ontzettend veel pijn. En het kan echt dagenlang duren voordat het er pas uitgaat. Geen aanrader. Maar ze zijn heel gaaf om naar te kijken. En het lijkt dus alsof ze stilzitten. Maar dat is helemaal niet waar. Want als je ze versneld ziet, dan lopen ze. Ze hebben heel veel voetjes aan de onderkant. Ze hebben aan de bovenkant stekels. En aan de onderkant hebben ze honderden voetjes. En met die honderden voetjes lopen ze dat hele koraal over. Op zoek naar eten. Ze hebben aan de onderkant een hele sterke kraken. En met die sterke kraken, dat wordt ook wel de lamp van Aristoteles genoemd. En Aristoteles, sterk, dat is een gigantisch sterke kaak. Zo'n kraken, weet je wel, wat je ook in films ziet. En daarmee kan hij echt schelpen hebben van die schelpjes van die kokkels die op de stenen zitten. Die kan hij in 1 seconde kraken. En dan zuigt hij dat zo naar binnen. Ja, dat eet hij dan. En kijk wie ik hier tegenkom. Dory. Die is zeker nog steeds op zoek naar Nemo. Kijk. Oh, dit is de echte. Kijk. Daar. Degene die erop lijkt is de witborst doktervis. Is niet de echte Dory. Kijk, witborst. Zo begrijpen we waarom. En de echte, even zoeken, dat is de Picasso doktervis. Het zijn allebei doktervissen, net een andere soort. Kijk, hier. En dat is Dory. De Picasso doktervis. En dat, de witborst doktervis. En dit, de Picasso doktervis. Dory. Nu moeten we alleen nog even Nemo vinden. Zo. Tandjes, kijk waar we nu zijn. Haaien. Oh, dit zijn zwarte punten. Rifhaaien. Hele gave beesten. Ze zijn niet super gevaarlijk. Ik heb er ook wel eens mee gedoken. Eigenlijk als jij niks doet, doen zij ook niks. En dit hier is een zwarte punt haai. Hij heeft geen zwarte stip, net zoals die zwarte punt rifhaai, maar hij is een stuk groter. Wauw, hij heeft wel aan zijn vinnen, zijn zijvinnen, zie je die zwarte punten. En daaronder zit zo'n mooi beest. Dit is de zebrahaai. Moet je kijken, die enorm gave lange staart. En die staart, die gebruiken de mannetjes tijdens het paren heel handig. De mannetjes, zebrahaaien, die bijten in de staart van die vrouwtjes, zebrahaaien. Dan is hier iets heel geks. Op het puntje van die staart zitten heel veel zenuwuiteinden. En zenuwuiteinden zijn super gevoelig. Die zijn zo gevoelig dat als die erin bijt, dat de vrouwtjeshaai in een soort trans raakt. Dan draait ze op haar rug en dan kan dat mannetje met de paren. En wanneer hij gepaard heeft, kijk, dan komt hij wel. En wanneer hij gepaard heeft, laat hij er weer los en dan raakt ze uit die trans. Nou, is ze bevrucht en krijgen ze kindjes. Hoe die natuur werkt, dat zou bij ons enorm raar zijn. Bij hun werkt het zo, het gaat al miljoenen jaren terug. Dit is dus die zwarte punt, rifhaai. Die herken je aan die zwarte punt die ook op hun bovenste vin zit. En hier komt die zebrahaai aangezwommen. Dan kan je ook heel goed zien die lange staart. Kus geven. Hier zitten barracuda's. Het zijn echt bijlen van vissen. Zie je? Lang, zilver. En met die barracuda's moet je tijdens het duiken uitkijken met zilver. Heb je zo'n zilver armbandje om, moet je die zeker tijdens het duiken uitdoen. Dit zijn een soort kraaien, die worden helemaal wild van zilver. Dus als je dit erbij hebt, dan heb je kans
dat zo'n barracuda gewoon even een kijkje gaat nemen wat het nou helemaal is. En dan neemt, kan hij zomaar een hap proberen te nemen uit die armband en zo in je pols. En dat moet je natuurlijk niet hebben op 20 meter. Desalniettemin zijn het enorm gave vissen. Nu begint het echt grimmig te worden. Het is helemaal pikken donker. Wat zit hier nou? Hier zitten lichtgevende vissen. Kunnen jullie het zien? Oh, zie je die puntjes? Zie je die puntjes? Zie je die puntjes? Het zijn lichtgevende vissen. Die leven op enorme dieptes. Nou is natuurlijk op zoveel diepte is helemaal geen licht. En die gebruiken dat zelfgemaakte licht om nog een beetje, ja, elkaar te zien en dingen te zien. Zo moet je eens even kijken. Deze gigantische adelaarsvlug. Je kan misschien wel een beetje begrijpen waar hij zijn naam aan te danken heeft. Hij heeft van die flappen aan de zijkant waar hij zichzelf mee voorbeweegt. En die lijken een beetje op de vleugels van een adelaar. En die staart die erachteraan komt is niet normaal lang. Moet je even kijken, wat een slachtschip. Hij stopt hier. Wat een beestje zeg. Dit was toch te gaaf. Een kijkje achter de schermen in de oceans. Helemaal niemand hier. Wat een ervaring. Oké, jongens. Dit is het einde van deze rit. Vonden jullie dit nou een gaaf video? Vergeet dan niet een duimpje omhoog te doen. En hier beneden te abonneren. En laat even weten in de comments wat jullie nog meer willen weten. Wat voor achter de schermen dingen jullie willen zien. Want ik zweer het je, ik ga het allemaal voor jullie filmen. Oké, jongens. Duimpje omhoog en hier beneden abonneren. En dan zie ik jullie gewoon volgende week. Later!